Dames en heren, van harte welkom in Theaterwerkplaats Werklicht, het kleinste theater van Rotterdam. En nu waarschijnlijk ook het volste theater van Rotterdam. Dit is het 18e open podium alweer. En we hebben een nieuw record. Volgens mij hebben we bijna 40 mensen binnen nu. Dus het is hartstikke leuk. Leuk dat jullie er allemaal zijn. En omdat we zoveel dichters hebben, dacht ik, lijkt me leuk om te beginnen met een dichter. En dat is niet zomaar een dichter, dat is de oud-stadsdichter van Leiden. En volgens mij de meest muzikale dichter van Nederland. Mag ik een daverend applaus voor onze openingsact Rick van Boekel. Ja, als ik 's ochtends wakker word, dan hang ik meteen een jam mee om mijn nek. Dan ga ik de hele flat wakker maken. Maar dat doe ik niet alleen. Even kijken, ik moet even omhoog. Want er huist ook soms een hond in mijn huis. Daar heb ik een gedicht over gemaakt, dat heet Ochtendwaken in oktober. De staart van de nacht zwaait in de dageraad. Er is een hond die blaft dat dromen overgaan. Dat hij achter de dag aangaat en vreemde sprongen ziet. Hij kwispelt bij het ochtendlied. Woef, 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 waf, waf, miauw, miauw. Het duurt nog lang tot wij weer slapen gaan en huilen tot een volle maan. Blijf in de ochtend, want dan zet ik een cd op. Beetje jazz. Dat is goed om de dag mee te beginnen met een ochtendjazz. Ochtendjazz. Ik zie een Siamese kat. Nee, het zijn er twee. We zijn tweeling van de dageraad. Voordat de solodanser begint met zijn act in de ochtend. Want er zijn drie baby's geboren: een trompet, een saxofoon en een drum. Rettekatet, boom, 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 rettekatet. En dat is niet ver van mijn bed. Met een gitaar en een lied over de vreugde van verdriet. Zie daar die vroege vogel. Die fiets langs de Leidse grachten, niemand zal op hem wachten. Ochtendjazz, met een drum en een saxofoon. Ochtendjazz. Blues van de nachtegaal, droom van de saxofoon. Het kussen van de zon, als de regen neervalt in een kraandoos. Ik geloof dat de bedoeling is dat ik later terugkom. Ja. Van de jazz gaan we naar de rap. In Ode aan de Mode. Dat heb ik ooit een keer geschreven voor een tweedehands modeshow. In de bar op de hoek op zoek naar jou. Vroeg zij, hoe kleed jij je nou? Jij zei, ach, ik schaam me rot, maar ik kleed me als een god. En de DJ zei nog zo. Ga toch eens naar een modeshow. Ga erheen met de blik op half. Speelt gemeen of onaanpasbaar cool. Dan weer als een fool. En de DJ zei nog zo. En de DJ zei nog zo. Zoek een broek, een t-shirt voor een flirt. Was op schoenen om te zoenen. Voor de 100 meter disco skirt. En nu sta je daar in de hoek. In je gladgestreken broek. Zoek naar een bloem aan de muur, niet zuur maar zoet, niet slecht maar goed. Doet katoet, wil je een cocktail aan de bar? Op
op een kruk. Met een stuk, met een vlotte net de boy. What a joy, what a stuk. Zo sta je daar op de vloer. Interesseert je echt geen moer. Is een nonchalant tour, nonchalant. Een romans naar boer met de voetjes van de vloer. Met ogen blauw als een zee, vol het meer. Met ogen groen als gras. Hou je voeten waterpas. En nu sta je daar. Als een chimpansee begeven haar als een indiaan, als een baviaan, als een struisvogel. Met zijn kop in het zand. En de DJ zei nog zo. En de DJ zei nog zo. Ga toch eens naar een modeshow. Trek een blik om soms te doden. Maar koop ook eens een rode jas. Pas je broek. Pas je broek ontstemd. Koop een draadloos overhemd. Oh oh oh, modeshow. Oh oh oh. Sophisticated code, nog de juiste mode. Dank u wel.